Kijkers, van harte welkom bij deze aflevering van Focus, een dagelijkse productie van het Nationaal Informatie Instituut. In dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus, waterloopkundige dienst versterkt met materiaal voor de dienst, senioren Esther Stichting verwend, Caribbean Mosquito Awareness Week begonnen en Ramadan voor persoonlijke en mentale reiniging. Jaarlijks wordt in de tweede week van de maand mei de Caribbean Mosquito Awareness Week gehouden. Gedurende deze week worden door de gezondheidsautoriteiten in het Caribisch gebied extra aandacht besteed aan voorlichting om mosquitobroedplaatsen op te ruimen. Onderdirecteur van het Bureau Openbaar Gezondheidszorg, Astrasha Warner, hierover. Regionaal organiseren verschillende landen in het Caribisch gebied de Mosquito Awareness Week in de tweede week van mei. Dat doen ze, of dat doen wij, omdat we aandacht willen vragen aan de bevolking om te participeren in het bestrijden of het elimineren van mosquitobroedplaatsen. Zoals inmiddels bekend dragen mosquitoen, namelijk de Aedes aegypti mosquit, dengue, chikungunya en Zika over. Maar er zijn ook andere mosquitoen die ziektes kunnen overdragen, zoals de mosquit die malaria overbrengt. In de regio wordt er aandacht gevraagd omdat er te veel mensen doodgaan ten gevolge van deze ziektes. De muskiet die is verantwoordelijk voor het overbrengen voor deze ziektes. En wij als bevolking kunnen participeren om te voorkomen dat we die ziektes oplopen. De verschillende landen die zijn vrij om invulling te geven aan activiteiten in dit kader. En in Suriname hebben we ervoor gekozen om onze voorlichting met betrekking tot dit onderwerp, dengue, chikungunya, Zika, te voorkomen. We hebben ervoor gekozen om onze voorlichting te starten of te heractiveren gedurende deze periode en de rest van het jaar. De gemeenschap mag dus verwachten dat wij via filmpjes, video's, flyers en andere activiteiten de gemeenschap zullen bewust maken over de activiteiten die zij zelf kunnen ondernemen om zichzelf te beschermen tegen deze ziektes. Wereldwijd sterven er ongeveer 1 miljoen mensen per jaar aan ziektes die worden overgedragen door muskieten. Dengue, chikungunya en Zika die worden dus overgedragen door de Aedes aegypti muskiet. En we weten dus inmiddels dat broedplaatsen van deze muskiet in en rondom mensen hun woningen, bedrijven, scholen, polyklinieken, hotels en dergelijke er zijn. Wij merken nog te veel grof afval liggen op verschillende locaties. We merken te veel zwerfafval op verschillende locaties. Het is daarom belangrijk dat niet alleen de overheid participeert in de strijd tegen deze muskiet, maar dat ook de samenleving daartoe een bijdrage levert. Wat u kunt doen als huishouden, als schooldirecteur, als community, als directeur van een hotel en dergelijke. U kunt ervoor zorg dragen dat in uw omgeving er geen broedplaatsen zijn voor deze muskiet. En als we praten over broedplaatsen, dan denken we aan vazen. We denken vazen in huis. Afval dat er mogelijk is op het erf, bloempotten waarin water blijft zitten, oude koelkasten die u ergens op uw terrein hebt staan, maar een broedplaats kunnen vormen omdat er dus water daarin gaat verzamelen. Dit soort zaken zijn dus allemaal broedplaatsen, potentiële broedplaatsen voor de Aedes aegypti muskiet die verantwoordelijk is voor het overbrengen van dengue, chikungunya en Zika. Willen wij deze ziektes voorkomen, dan moeten we gezamenlijk, samen met de overheid, broedplaatsen bestrijden. Dat is de beste oplossing om te voorkomen dat er muskietenbroedplaatsen er zijn. Als er geen broedplaatsen zijn, kan de muskiet geen kans vinden om zich verder te ontwikkelen. En dat wil dus zeggen dat deze transmissie van de ziekte
gestopt kan worden. De United Nations Development Program, UNDP, is de waterloopkundige dienst van het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie tegemoetgekomen met een boot met nodige attributen. Deze zullen bij de verschillende onderzoekingen van de afdeling ingezet worden. De waterloopkundige dienst die houdt zich bezig met het verzamelen van gegevens op het gebied van water, dus het meten van water en uitvoeren van onderzoekingen op het gebied van water in algemene zin op landelijk niveau. Welke spullen heeft uw dienst in ontvangst genomen? Recentelijk hebben we dus van de UNDP een boot gehad met buitenbootmotor en attributen. En die boot zal gebruikt worden voor het uitvoeren van metingen en verzamelen van data die nodig is voor waterbeheer. In het kort houdt de dienst zich bezig met het uitvoeren van metingen en onderzoekingen op het gebied van water. En daarbij, met betrekking tot de dataverzameling, is er een meetnet, een basishydrometrisch meetnet, waarbij dan aan dat meetnet gekoppeld is een aantal meetstations dat verspreid is over het hele land, waarbij hydrometrische gegevens, dus gegevens op het gebied van water, worden verzameld, waaronder waterstanden, de afvoeren en waterkwaliteit. In totaal bestond, eigenlijk nog steeds bestaat, dat meetnet uit ongeveer 150 meetstations verspreid over het hele land. En ongeveer 70 daarvan, daar werden de waterstanden en andere gegevens met betrekking tot het water continu verzameld, geregistreerd. Vanwege omstandigheden is het zo dat zo in de jaren eind 80 er weinig mogelijkheden waren om naar het binnenland te gaan vanwege omstandigheden, waardoor dan een deel van die meetstations dan niet operationeel meer zijn vanwege het feit dat we het niet konden onderhouden. Gaandeweg hebben we dan alles weer opgebouwd en nu is het dan zo dat zo op de kustvlakte wel we een redelijk aantal meetstations hebben, voornamelijk op het gebied van het meten van de waterstanden. In het begin was het zo dat men dus de waterstanden ging meten met behulp van pijlschalen, daar verderop ziet u wel eentje. Met behulp van pijlschalen, dan heb je dan iemand nodig om die waterstand af te lezen. Later werd het zo dat men dan niet dagelijks meer een waarnemer nodig heeft. Dat wij gebruik hebben gemaakt van zelfregistrerende waterpeilmeters op basis van op analoge basis. Dat wil zeggen dat de waterstanden worden geregistreerd en grafisch worden uitgezet op een grafiek. Daarna hebben wij dan al deze instrumenten vervangen met digitale waterpeilmeters. En een voordeel van die digitale waterpeilmeters is dat meer data over een langere tijd opgeslagen kan worden in het geheugen van zo'n meter. En we hoeven dan ook niet zo vaak meer naar het veld te gaan om het te bedienen. En ook als voordeel, het is digitaal, het wordt digitaal opgeslagen en dan de verwerking van is sneller. Voor moslims over geheel de wereld is de vaste maand gestart. Dus ook voor onze moslimbroeders en zusters in Suriname. Deze groep Surinamers zal gedurende 1 maand voor zonsopgang met het uitspreken van de intentie de dag starten. Dames en heren, broeders en zusters, ik groet u met de groet van vrede. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mogen de vrede, de genade
en de zegeningen van de Almachtige met u allen zijn. Zoals bekend is de vastenmaand bij de moslim, de maand Ramadan, ingetreden. En de vastenmaand houdt in dat de moslim vanaf de ochtendschemering tot zonsondergang niet eet, niet drinkt en niets doet wat het vasten ongeldig kan maken. En de moslim doet dat op de eerste plaats als een opdracht die de moslim invult voor de Almachtige. Het is een aanbidding die ze doen om daardoor gereinigd te worden, lichamelijk en geestelijk. Het zou beschouwd kunnen worden als een onderhoudsbeurt voor de persoon zelf, zodat hij de rest van het jaar in goede gezondheid, met energie, met inspiratie, al zijn werkzaamheden kan doen. Want in de islam is het zo dat de moslim niet alleen voor zichzelf werkt, maar ook dienstbaar is voor de gemeenschap. Dienstbaarheid aan de gemeenschap op alle vlakken. We leven in een multireligieuze samenleving en we weten dat elke religie iets heeft en in feite inhoud geeft aan wat de mens moet doen hier op aarde. En dat is dat we gezamenlijk werken aan welvaart en welzijn voor een ieder. Het is dus belangrijk dat als moslims zij dan uitleg geven aan anderen wat voor invulling geeft Ramadan in dit geval aan onze gemeenschap. En wanneer we dan kijken naar de plichten die de moslims hebben, dan zien we de eerste plicht is tegenover de Almachtige. Maar dat houdt in dat als waarnemer van de Almachtige hier op aarde, als beheerder van alles hier op aarde, hij dan ook moet kijken hoe hij invulling geeft naar de andere schepselen toe. En dat is in Ramadan in feite wat wordt genoemd die godvrezendheid, taqwa Allah. Het verkrijgen van die godvrezendheid is de sleutel voor de moslim om een succesvol leven hier te leiden op aarde en in het hiernamaals. Hij zal dus vasten op zoek naar die godvrezendheid in alles wat die persoon doet. Als hij iets wil zeggen, als hij iets wil doen, als hij op zoek gaat naar een levensvoorziening, geld moet verdienen voor zijn gezin, dan probeert hij dat te doen met godvrezendheid. De maand Ramadan geeft dus invulling in dat stukje van ethisch handelen in het leven van de mensen. De moslim, wanneer hij een maand lang dit heeft gedaan, dan blijft dat als een eigenschap, een karaktereigenschap, een gewoonte die hij dan verder in zijn leven zal praktiseren. En dat is belangrijk wanneer we willen werken aan een goede gemeenschap, dat wij in onszelf de goede karaktereigenschappen ontwikkelen die voordelen heeft voor ons allen, voor de hele gemeenschap, niet alleen voor de moslims, maar ook voor de anderen die de islam niet beleiden. We willen dus hierbij dan aan alle moslims heel veel succes toewensen bij het vasten. En dat zij al de zegeningen die zij nastreven krijgen van de Almachtige gedurende de maand Ramadan. We vragen dus ook aan de gemeenschap dat zij begrip opbrengen voor de moslims die vasten en dat zij ook meehelpen om die sfeer van harmonie, die sfeer van liefde, die sfeer van begrip voor elkaar opbrengen en dat we zodoende een succesvolle, een gezegende en vreugdevolle maand Ramadan kunnen hebben. Ik besluit met ook de groet van vrede. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
zijn uniek. Moeders zijn sterke pilaren en dienen te alle tijden gewaardeerd te worden. In dit kader heeft het ministerie van Sociale Zaken de moeders van Esther Stichting in de bloemetjes gezet. Kijkt u met ons mee? Mevrouw Sommel, er is vandaag feest in Esther Stichting. Het ministerie van Sociale Zaken heeft ervoor gezorgd dat de moeders van Esther Stichting vandaag in de bloemetjes worden gezet. Is het een eer naar u toe? Helemaal, een hele grote oog. Het is ook als een verrassing geweest, omdat we niet van tevoren, dus echt heel vroeg van tevoren op de hoogte zijn gesteld. Ze hebben ons gisteren gemeld en het is een complete verrassing ook voor de moeders. Ik ben blij, omdat je als instelling niet altijd in staat bent om het zelf te doen. Hoeveel moeders worden vandaag in de bloemetjes gezet? Vandaag worden er 28 moeders in de bloemetjes gezet. Wat is uw boodschap naar alle moeders van de totale samenleving in verband met Moederdag? Nou, ik zou zeggen, kijk, deze moeders zijn in een instelling. Ze zijn niet bij hun kinderen, ze zijn niet bij hun mensen. Vanuit deze plaats wil ik aan ieder zeggen, heb je een moeder ergens in een tehuis? Ga en breng, ook al is het op deze ene dag, in verband met Moederdag, breng een bezoek. Wees dankbaar dat uw moeder er is, ook al is ze in een rolstoel of in welke situatie ze zich ook bevindt. Ze is en blijft een moeder. Aan de moeders in alle instellingen wil ik zeggen, ook al bent u in een instelling, u kunt niet zelf lopen of bepaalde dingen zelf doen, u blijft een bijzondere moeder. En dat was het alweer voor wat betreft deze aflevering van Focus. Bedankt voor uw aandacht en tot de volgende keer.